Ik ben net failliet, de organisatie is failliet gegaan. Maar we gingen gewoon terug. We moeten ons eigen broek ophouden en dat proberen we zo goed mogelijk te doen. Blokker ging eindverlien hier failliet en voor de 44 franchise-ondernemers die het zelfstandig een zaak onder dezelfde namen runnen, brudt ze een onwisse tijd aan. Ook voor Henk Schutter, die het een winkel in Burgum had. In november kwam het bericht en toen moesten we zelf zien of we handel weer kregen. Dat is eigenlijk de grootste uitdaging even. En de winkel stiert er voor de consument denk ik nog krijgt zo bij als voor het faillissement. Alleen aan de achterkant hebben we meer werk als ons. Hoewel Schutter in de magen ziet mij de nadelige kanten van het faillissement, zorgt er het nou iets meer als positiefs voor de huishoudzaak. Je kan dus eigen assortiment iets meer samenstellen en dan kun je iets meer dingen keerpje waar je denkt dat je in Burgum flat van is of je in Friesland flat van is. En dan zit je daar wat meer in het stramien van Blokker en dan bepalen ze in Amsterdam wat we verkeerpje moesten. Dit jouwt ik weer kansen. Ja, ben je wat meer baas in je eigen winkel. Voor de klanten wie het schrikken doet het nice naar Boetenkaam dat de winkel mogelijk uit het straatbeeld verdwijnen zou. Maar zij hoeven haar nou geen zwaar meer te maken. Ja, dat vind ik mooi. Dat hun je nog even blijven kennen. Ja, dat hun zelfstandigen binnen eigenlijk. Hè? Dat ze net onder het hele deel van de blokken zelf vallen. Ik ben er eigenlijk heel blij mee, want toen ik het jaren, toen vond ik het eigenlijk heel schande dat Blokker uit Burgum verdwijnen zou. Dus ik gun het hun van harte dat ze een terugstart mee kennen. Ja, ik shop er zelf ik wel gauwer eens even, als ik in Burgum ben. Dus ja, mooi. Dus hij is hier in 1958 begonnen en ik ben nog net op een pensioengerechtigde leeftijd. Dat we moeten nog even een periode terugzetten.